Jood kon krap rond 15.000 mensen haar stem uitbrengen voor de gemeenteraadsverkiezingen in Nanterbadeel. Hier, bij het Haatstembureau in Danwoord, kon haast 1000 mensen haar stem uitbrengen. Wat de uiteindelijke uitslag wijzen zal, wordt van Joen bekend maken omtrent een oorlogstien tot burgemeester Sikkel Heldoorn. Ja, ik met aan ontdrukt, dus ik dacht, ik zou meteen maar nou eerst stemmen, dan ga ik het maar horen. Het koer was echt nog rond van Joen nog genoegen. Ja, maar ik met Joen training Jan en ik denk dan ga ik het maar horen. Ja, beslist. Ik ga van het werk even stemmen. Ik weet niet wat Joren daar brengt, dus ja, Joren maar even maar nog gelijk. Ik had verwacht dat ik ook voor mijn zoon zou kunnen stemmen met de papieren die we hebben ingevuld, maar blijkt dat zijn legitimatiebewijs er nog bij nodig is. Dus moet u nu nog een keer? Dat wordt nog een dubbele loop, ja. Ja. I'd rather be.